Huub noemde jou net, nee jij noemde Huub net een leugenaar. Ja, ja. Een leugenaar is dat. Ja? Ja, die is niet te vertrouwen. Ik had het gevoel dat hij wel over het algemeen de waarheid sprak. Jawel joh, maar ja, Nou, goed, nou. iedereen heeft een andere mening. Huub vertelde me net trouwens, hij is professioneel poetser geweest. Ja. Maar u stond hier net, jij stond hier net. Ja, moet toch, hè? Moet toch, als je alleen bent. Ja, nou, maar het zag er zo, want nu zie ik dat het grotendeels blauw is. Maar binnen leek het allemaal zwart, dus ik dacht even van, er staat een scheidsrechter te poetsen. Nee, nee. Dat scheidsrechter sprak ja. Vroeger floot ik, Serieus? Oké. toen ik jong was. Ja. Jonger. Jongens, Joop en meneer Minuti. Ja, Huub, Ja, Joop, succes met het hunneken, hè? belt ze mij. Ja, Als ze zeker. doet, wordt gezonder. Ja, zeker. Ik Ga dadelijk even naar de Ja, ziet ze wel. Huub, Huub, Ja, ga dadelijk even naar de garage. ja, moet je maar even waarschuwen. Kom mee. Ja, moet dadelijk ook naar de tandarts. Kom mee. Wie moet er naar de garage? Ik, Want? een motor. Oh, want dat vroeg ik me net af. Motorcycle parking only. Maar ik zag alleen 2 scootertjes staan. Nee. Niet de motor. Met een scootertje ga ik naar de garage en dan haal ik mijn motor. Oh, dan blijft het scootertje Dan daar. blijft het scootertje daar. Dus scootertjes van de garage. Nee, die is voor mij. Nee, we hebben samen een garage, een autobox. Maar het is een hele grote garage, daar staat mijn motor ook in. Ik dacht de garage, omdat er iets met de auto niet goed was. Maar, Nee, of de motor. nee. Dat sleutel ik wel aan de motor en aan de auto. Maar je kunt dat ding niet op straat laten staan. Dan is hij weg. Zelfs in Blauwdorp. Ja. Waar men op elkaar let, zei Huub. Ja, niet in die zin. Huub vertelde me net ook dat hij woont hier al 44 jaar. Ik woon langer, bijna 50 jaar. Wow. En dat het, terwijl, ja Huub ook niet, maar dat terwijl je volgens mij geen geboren Schenk bent. Ik ben een geboren Maastrichtenaar. Ah. Waar komt jouw prachtige tongval Ik heb in vandaan? Amsterdam gewoond. Ik ben getogen in Amsterdam. Maar je bent hier geboren. Ik ben hier geboren. Krijg ik nou wat? In het centrum zelfs ook nog. Op het Hoef Frankriek. Sorry? Op het Hoef Frankriek. Je me steeds. Ah, de kens. Ah. Maar waarom? Is voor mij makkelijker. Oké. Dus hoe lang heb je in Amsterdam gezeten dan? Tot mijn 13e. En toen is mijn vader, die had een bedrijf in Amsterdam. En toen is hij invalide geworden. Heeft hij een boerderij gekocht in Friesland. In de jaren, eind jaren 60. En daar is, na 2 jaar is mijn vader overleden. En mijn moeder was een echte Maastrichtse. Dus eentje van Vrijhoeven. Ik weet niet of je die kent, maar vroeger had je een muzikant, Willy Vrijhoeven. Die heeft ook carnavalsliedjes geschreven. Met bijvoorbeeld, die heeft op het concours heeft die Talneske gezongen. En dat is mijn familie. Maar het is heel raar, mijn vader was een ras Jordanees. En mijn moeder een echte Maastrichtse. Maar mijn vader die kwam uit Polen uit de Tweede Wereldoorlog. En daar heeft hij gezeten in een of ander kamp, dat weet je wel wat voor kamp. Een van de overlevenden, Wow. die is dan teruggekomen en die moesten ontluisterd worden in Horst, geloof ik. En mijn moeder zat daar voor te ontluizen. En zo hebben we elkaar leren kennen. Jezus. Ja. Een echtpaar dat elkaar heeft ontmoet bij het ontluizen. Ja. Ja, dat verzin je niet. Nee. Vroeger werd het gedaan, als ze uit het kamp kwamen, werden die mensen ontluisterd. En jouw moeder heeft ook in een kamp gezeten? Nee, mijn moeder is een Maastrichtse. Oké. Want later is mijn vader, hoe noem je dat, katholiek moeten worden, anders mochten ze niet trouwen. Ze zijn van Joodse afkomst. Mijn vader was van Joodse afkomst. Vandaar ook de ster om jou. Want jij hebt dan kennelijk nog echt wel iets met je Joodse roots. Nee. Niet? Nee, want Jodendom wordt doorgegeven door de moeder en niet door de vader. Maar waarom de... Zomaar. Zomaar? Ja, ik heb een beetje bikersachtig, hè. Ik heb meerdere. Ja.
Maar ja, het is toch wel iets dan wat voor jou bijzonder is. Anders hang je het niet om je nek. Het is heel bijzonder. En het is gek, hoe ouder dat ik word, hoe meer dat ik aan mijn vader ga denken. Dat vind ik niet raar, want als je ouder wordt ga je ook meer reflecteren. Je denkt meer na over je leven ook. Je kijkt meer terug. Er is ook meer om op terug te kijken. Heb jij ooit iets gemerkt van trauma's bij je vader? Hij heeft er nooit over gepraat. Nooit. Hij is ook niet oud geworden, hij is maar 43 geworden. En het is heel raar, mijn vrouw die is ook maar 43 geworden. En op de datum van mijn vader, zijn verjaardag, is mijn vrouw overleden. Dus als mijn vader jarig zou zijn, zou mijn vrouw ook, dan is mijn vrouw overleden. Dus we hebben dan, ja, een feestdag wil ik niet zeggen. Een herdenkingsdag is dat dan. En wat is meestal de teneur op die herdenkingsdag? Is dat vrolijk? Is dat overdenkend? Is dat verdrietig? Of alles bij elkaar? Beide. Vrolijk. Alleen, je hebt je vader zo kort gekend. Ik sleutel aan auto's, ik sleutel aan motoren, ik las en noem maar op. Dat heb ik allemaal van mijn vader geleerd. Want in het jaar dat ik nog in Friesland woonde, het laatste jaar, van de 356 dagen heb ik er 256 gespijbeld. Dat mijn vader zei van kom maar bij mij, dan leer ik je wel alles. En toen was het nog dat je 1 dag in de week naar school moest. Nou, dat was in Drachten in het oude ziekenhuis, dan kon je eitjes bakken en flikvlooien met de meiden. Dat was school toen de tijd. Maar op school heb ik weinig geleerd. Ja, rekenen en taal en noem maar op. En dan, ja, wat ik ken, dat heb ik van mijn vader nog geleerd. Dus jij, even dat ik het goed samenvat, jij sleutelde liever met je vader aan auto's en dat soort dingen dan dat je met de meisjes ging flikvlooien? Ja. Mijn vader had in Amsterdam een bedrijf, die bouwde jachten, scheepsjachten en daarbij had hij een sloopbedrijf voor auto's. Vroeger was het in Amsterdam zo dat als een wagen verkeerd parkeerd stond, dan mochten ze hem ophalen. Bleef hij 14 dagen staan, kwam niemand hem ophalen, was die auto van de sloper. En dan mocht hij hem slopen. Ik was zo'n jochie. Dan stond ik al bij mijn vader met een snijbrander, stond ik al auto's te snijden. Ja. En ik weet nog goed, ik wist alleen maar de weg via de autobaan. En op een gegeven moment hebben ze me van de autobaan afgepikt. Want ik was met mijn driewieletje op de autobaan, op de vluchtstrook naar het bedrijf aan het fietsen. Dan kreeg ik al mijn sodemieter van mijn vader en dan zei hij van, joh, laat hem maar komen. En dan loopt hij maar rond op de werf. Zoiets allemaal. Maar wel over de vluchtstrook? Met je driewieletje? Ja, daar hebben ze me van afgehaald toen. Want dat was de enige weg wat ik wist van Amsterdam naar Diemen. En jouw vader was een echte Jordanees in die zin dat hij ook het hart op de tong had, ja? Ja. Daarom, ik ben een Maastrichtenaar. Ik woon al merendeel van mijn leven woon ik hier, want ik ben bijna 70. Dus op een gegeven moment ik ben nog altijd een Hollander. Want ik zeg wat ik denk. En dat is bij de meeste Maastrichtenaren toch. Ik mag het niet, want ik woon hier. Ja, je wil natuurlijk niet met pek en veren de stad uit. Nee. Het is hier gezellig wonen, want anders hou ik het hier niet vol. Maar dit is eigenlijk het huisje van mijn vrouw. Dat noemen we nog altijd zo. Dat was haar huisje. Hoe lang is ze er al niet meer? Van 2000. Wat is er gebeurd? Was ze ziek? Mijn vrouw die kon ik al van geboorte. En die is met 3 nieren geboren. Met 3 versompelde niertjes. En die heeft altijd in de dialyse gelegen hier. Wow. En was net getrouwd in 1974. Heeft een niertransplantatie gekregen in Leiden. En dat is 12 jaar goed gegaan totdat mijn zoon kwam. En daarna is het probleem begonnen met levertumoren door de medicijngebruik van prednison en Imuran en zoiets dergelijks. Want mensen die
een nier krijgen. Die moeten heel veel prednisone slikken. Dat zie je ook aan die kop wat ze dan krijgen. Maar men vergeet wel te vertellen dat het slecht voor je lever is. En daardoor heeft mevrouw levertumor gekregen. 2000, dus ze moest een levertransplantatie en een niertransplantatie krijgen. Dus in 2000, in 2000 is dat gebeurd. Begin 2000 heeft ze een combi-transplantatie gekregen, dus nier en lever. En dat was allemaal goed. Totdat ze naar de zaal mocht, hebben ze een drain uit de lies gehaald. En daar heeft ze een slagaderlijke bloeding gekregen en daarin is ze al overleden. Nou, hij was 43. En toen begon het. Kreeg je een zoontje van 14 jaar met puber. En die moest je groot krijgen. En die is nu groot. Gelukkig heb ik 2 hele mooie kleinkinderen. Een meisje en een jongen. En mijn zoon die zit op zijn plaats. En ja, dat is mijn alles. Die twee kids. Dus je bent een gepassioneerde opa. Je bent dus ook. Ja.